u any update omtrent de Safe City camera die waren doorgeknipt? Ja, alle Safe City camera's. Als u de coderingen wil, ga ik dat even met u doornemen. Geeft u me een ogenblik. Safe City camera's nummer 215218451 219217217 208 en 201 waren uitgevallen op 27 januari en ze waren binnen 3,5 uur weer in de lucht. Op diezelfde 27 januari. En dan was er nog een camera uitgevallen. En die was pas de volgende dag hersteld. Hier heeft u een beeld van wat ze doen. Ziet u, het is gewoon doorgeknipt. Ziet u? Ongeveer? Ja. Die camera's zijn direct hersteld hoor. Overigens, sinds mijn aantreden als minister heb ik aangetroffen 70 camera's die waren uitgevallen. Die zijn allemaal hersteld en weer in de eten. Dank u wel. Vooral dankzij de inzet van Telesur. Om binnen allerijl tempo en het tweede fase af te bouwen en herstel te plegen voor Safe City camera's die waren uitgevallen. Ja. Minister, goedemiddag. Er is een bruut politie optreden, een onderzoekminister. Het zou gaan om een verdachte die hardhandig in een laadbak zou zijn gegooid. Wat vindt u zelf van dat optreden van de politie? Bruut is een groot woord voor mij, wanneer we in het kader van criminaliteitsbestrijding criminelen in beeld moeten brengen en moeten opsluiten. Belangrijk is dat zoals de minister er is voor iedereen, de politie er ook is voor ieder. Dus zowel voor het veilig houden van die samenleving, voor het slachtoffer, maar ook voor de dader. Daarbij moeten we ons laten leiden door de rule of law. Dat betekent dat we ons op alle dagen en alle tijden professioneel moeten opstellen. De werkelijkheid gebiedt echter dat je in bijzondere gevallen je op een bepaalde manier moet opstellen en dat soms hardhandige aanpak nodig is. In dit specifieke geval waar u het over heeft, vermoedelijk dat de persoon in een laadbak is gegooid, is er een onderzoek gaande. Maar ik heb u aangegeven dat ik hard zal optreden tegen criminaliteit. En dat doen wij ook. En ik heb de samenleving gevraagd om ons daarin mee te ondersteunen. Omdat niemand in Suriname houdt van criminaliteit. Voor dit specifiek geval duurt het onderzoek voort. En in alle andere gevallen moet de crimineel niet meer verwachten dat wanneer, want dat is het. U moet niet denken dat mensen de mazen van de wet niet kennen. Criminelen kennen de mazen van de wet vooral. Wanneer ze een criminele handeling plegen en ze worden gepakt, ze hun wapens onmiddellijk op de grond zetten en hun handen in de lucht zetten met kom maar, ik heb niks gedaan. Wees u bedachtzaam ervoor, omdat wij gaan optreden zoals wij moeten optreden. Omdat niemand in Suriname gebaat is bij criminaliteit en criminelen gaan er niet meer zo goedkoop vanaf komen. Elke keer als ze komen, slaan ze mensen in elkaar, trappen ze mensen in elkaar, beroven ze mensen niet alleen van hun vermogensbestanddelen, maar ook van hun eerbaarheid, van hun goed, van hun vertrouwen. Dat alles wordt afgenomen wanneer een crimineel je huis binnendringt. Dus de normen gelden voor een ieder, maar wij moeten optreden zoals wij moeten optreden. En ik heb u gezegd, we gaan hardhandig optreden. Dank u wel. En hoe staat het met de politieagenten? Zijn ze gewoon normaal aan het werk? Nee, die zijn normaal aan het werk. Ja, we zijn crime fighters. Crime fighters zijn normaal aan het werk. We moeten ervoor zorgen dat de criminaliteit wordt teruggedrongen. Op dit moment heb ik een bendeaanval gehad in het binnenland. 8 buitenlanders, vermoedelijk 8 Brazilianen, hebben een goudveld aangedaan. En de mensen beroofd en ook in elkaar geslagen. Een andere bende van 3 mannen heeft een andere goudveld aangevallen en heeft een cocktail gegooid op die man. De man is in brand gevlogen. Heeft die man geschoten in zijn voet. Dat is waarmee we geconfronteerd zijn. Dus laat niemand me zeggen dat wij ons, hoe heet dat? Dat men ons als een vriendje gaat zien. Wij gaan de criminaliteit hardhandig aanpakken en we zijn al begonnen daarmee. Hoeveel bendes zijn er in de afgelopen periode Van gisteren, nee, we hebben 11 grote afgerond, opgesloten, die zijn nog steeds opgesloten. Maar van gisteren naar vandaag waren er 3 bendes actief in het binnenland. En we weten alleen van die buitenlanders,
maar die anderen hebben we nog niet kunnen identificeren. Dank u wel. Ja, minister, goedemorgen, welkom op Jonas Times. Minister, er is een moeder die zich zorgen maakt over de doodsoorzaak van haar zoon. Heeft u een update omtrent de case? Heeft u het over die case van mevrouw Krin? Die moeder die... Kijk, het enige is dat ik me hierin leidelijk moet opstellen, omdat, laat me het weer herhalen, wanneer iemand komt te overlijden en er vermoeden bestaat, nou ja, als iemand komt te overlijden moet de doodsoorzaak worden vastgesteld. Eerst moet de dood worden vastgesteld. Dan komt een arts en stelt de dood vast. De persoon is overleden. Nadat de persoon is overleden, kan het dat in opdracht van het Openbaar Ministerie het lijk in beslag wordt genomen en dan gaat de patholoog, anatoom, de doodsoorzaak vaststellen. Mocht het zo zijn dat de moeder in dit specifiek geval twijfels had over het rapport, kan zij de PG aanschrijven en dan komt er een wederonderzoek. Echter moet er nog niet zijn overgegaan tot begrafenis of crematie, want anders heb je vernietiging van het lijk en vernietiging van het bewijsmateriaal. Dus mocht de moeder dat geval hebben, heb ik als minister geen tools ter beschikking om een onderzoek te gelasten en de patholoog-anatoom op te dragen om dat te doen. Dat kan zij doen door een verzoek te deponeren bij de PG en die zal dan die toestemming na ampele overwegingen doen. Denkt u dat het plaatsen van camera's bij de cellenhuizen misschien kan helpen bij dit soort cases voor bewijsmateriaal? Zeker, wij hebben ook een rapportage gevraagd waarom het is gebeurd in de afgelopen jaren dat er zoveel mensen zich in de cellenhuizen hebben verhangen. En vooral het cellenpost hier, Keizerstraat. We hebben ook een geval gehad zelfs nu van buitenlanders die zichzelf hebben verhangen. Vorig jaar hebben we nog een Cubaan die zichzelf had opgehangen, terwijl hij juist die dag in vrijheid was gesteld. Aan hem werd de mededeling gedaan, u gaat vanmiddag naar huis. En u heeft zich enkele uren ervoor toch verhangen. Maar ik ontbeer de capaciteit om duurzaam onderzoek te verrichten naar wat de oorzaak is van zelfmoord in cellenhuizen. We hebben wel, het is wel onder onze aandacht hoor. Minister, nog een laatste vraag. Wat is het beleid ten aanzien van de vuurwapenvergunningen? Hoe je dat mensen in het binnenland die maatschappij komt dat ze vergunningen moeten verlengen? Hoe zit het daarmee? Er is één centraal beleid en dat is dat alle vuurwapenaanvragen moeten worden ingediend bij de procureur-generaal. En in de procureur-generaal je vergunning geeft, dan ga je een firmabrief ophalen en dan kan je vuurwapen aanschaffen of in bijzondere gevallen zelf gaan kopen in het buitenland. Mocht de PG van oordeel zijn dat je niet in aanmerking komt voor een vuurwapen, dan kan je in beroep gaan bij de minister. Dat moet je binnen 30 dagen doen. Als de minister het beroep gegrond verklaart, stuurt hij terug naar de procureur-generaal, die dan moet overgaan tot naleving van het beroepsschrift. Als de minister het oneens is en het beroep ongegrond verklaart, kan die burger dan nog een beroep indienen bij de president van de Republiek Suriname als derde en laatste instantie. En als de president daar weigert, dan is het definitief afgelopen, krijgt u geen wapen. Wanneer het komt op verlenging van vuurwapen, gewoon normale verlenging, is altijd zo geweest dat je dat gewoon doet in de stad. De procureur-generaal heeft onlangs een procedure ontwikkeld waarbij je digitaal kan aanvragen en ook digitaal stukken kan opsturen. Het is een pilot dat ik geweldig vind en ik ben verheugd voor wat betreft dat gedeelte van digitalisering. We hebben geluisterd naar de klachten uit de samenleving waarin onder andere is aangegeven, ja waarom alleen bij mopie betalen of whatsoever. Maar daar kan aan gewerkt worden dat het verder wordt uitgebreid. Voor wat betreft verlengingen in het binnenland zijn er al jaren programma's waarbij de afdeling vuurwapen op gezette tijden na afstemming en melding van de districtscommissarissen aan het traditioneel gezag de afdeling vuurwapenvergunning zelf gaat naar de districten en overgaat tot verstrekking van die vuurwapenvergunningen of die verlenging van die vuurwapendingen en de portdarm, dat er dan ter plekke op locatie wordt afgestaan. Dat kan niet in alle gevallen en niet in alle gebieden, maar we zijn bezig te kijken hoe we dat verder kunnen intensiveren. En voor wat betreft het binnenland hebben we natuurlijk nog steeds een uitdaging dat er veel illegale wapens daar tussen de mensen zijn. We zijn bezig met plannen om te kijken hoe we dat kunnen en of registreren en of normale aanvraag of gewoon vernietigen. Vandaag is gelanceerd Firearms project waarin wij overgaan tot digitalisering van de registratie van alle wapens in Suriname. Vanaf de geboorte van een wapen, zoals men het noemt, tot aan
de sterfdag. Wat is de geboortedag? De dag dat een wapen is gefabriceerd. Dan ga je met een firmabrief, het wordt gekocht. Het wordt in Suriname overgeschreven op je naam. Zoveel keer wordt het verlengd. Zoveel keer is het van eigenaar verwisseld. Tot aan dat het wapen niet meer goed is of je bent overleden. En die het heel track record om terug te vinden van legale wapens is vandaag afgekondigd. In het gebouw van Financiën. Onder auspiciën van onder andere de procureur-generaal, DNV en mijn persoon. En het programma is aan mij overhandigd. En ik heb het weer overhandigd aan DNV als uitvoerder van dat project, dat Firearms project. Het is een volledig digitaal project dat in het kader van modernisering, van criminaliteitsbestrijding op het gebied van illegaal wapenbezit en gebruik van illegale wapens verdere mogelijkheden biedt om Suriname en de regio veilig te houden. Ik vind het een geweldig initiatief en ik ben ook natuurlijk trots en dankbaar dat wij als Surinamers hiermee beginnen en dat we onze mensen hebben getraind erin en dat we het ook die kennis kunnen delen met landen in de regio. Die mensen komen overigens straks om 4 uur bij mij in een aansluitende vergadering. Minister, goedemiddag, Rasolik Isaac. 2 vragen. We hebben u dus dan in het verlengde van de vragen van de camera's. Vorige week heeft u dus aangegeven dat het ging ook om camera's van real-time camera's. Dus dan waren doorgesneden. We hebben u afgelopen zondag ook gezien op de Weidenbosbrug waar ook een camera is geïnstalleerd. Is dit ook een real-time camera? Dat is vraag 1. En vraag 2 is, wat is de status van, u heeft dus ook een project gelanceerd betreft uniforms en bodycams. Hoe is het daarmee? Dus die Safe City camera's heb je verschillende soorten. Ze zijn een aantal, 300 in totaal. Sommige zijn real-time en sommige kunnen gedeelte opslaan. Ik weet niet welke capaciteit heeft. Wat wel zo is dat de nieuwe bestellingen moeten gaan over nummerplaatherkenning en gezichtsherkenning. Daarvan is er een deel gezet, maar een deel is er nog niet. Om dat gedeelte te krijgen heb ik 23 miljoen nodig euro. Daarin is ook, of 23 miljoen dollar. En daarin is ook inclusief 1000 bodycams opgenomen. Voor het betreft het uniform, het politieuniform, is aangekocht voor 711.000 US dollar. En de bedoeling is dat het februari, maart al in Suriname moest zijn. Ik heb begrepen dat er een vertraging was in de betaling, omdat de aannemer dat geld in SRD's had gehad. En toen moest hij het weer omzetten in dollars. En dan werd het in delen overgemaakt naar China. Maar dat is waar we zijn. Ik wacht ook op die nieuwe politieuniforms. En aansluitend hebben we een voorstel gehad van de Amerikaanse ambassade om te kijken of we een project met bodycams kunnen starten. Vanuit de e-gov is er ook een programma van die bodycams waar ik het over had gehad. Het gesprek met e-gov moet ik nog hebben om te kijken dat we alvast kunnen testen met die bodycams. Minister, een vraag nog. De drone die we dus nu hebben ook, het KPS-drone, zijn er misschien ook al projecten die dus dan dat heeft kunnen opvangen? Ja, nou die drones hebben al een aantal cases opgelost. Ik weet 100% van 3 cases waarin ze zelfs een verdachte in beeld hebben gebracht. Die verdachte die was ontvluchtig uit Posthouttuin. Hebben ze met infrarood kunnen herkennen waar hij aan het schuilen was in het bos. En hebben we hem zo kunnen pakken. En toen hebben we ook nog een aanrijding opgelost en achter een andere verdachte hebben we aangevlogen. En die hebben we daardoor ook in beeld kunnen brengen. De drone doet zijn werk. Die drone is duur hoor. Het is 35.000 US voor 1. Dus ik ben aan het sparen voor meer geld zodat ik nog 1 kan hebben. En ook bij de grensdistricten kan beschikken over drones. Om de veiligheid beter te garanderen. Kijk, in veel landen, digitalisering brengt veel voordelen met zich mee. Grote landen hebben alles gedigitaliseerd. Waardoor je veiliger op de weg kan zijn. En laten we het vooral niet hebben over schending van privacy. Want je beweegt in een openbaar veld. En als we praten over drones en schending van privacy en camera's en schending van privacy, dan moet ik ook geen politiewagens op de weg hebben, want die schenden dan ook je privacy. Want die rijdt ook langs om te kijken, ben je veilig? En die agenten kijken ook naar buiten om te kijken wat er op je erf is en wat niet. De bedoeling van een drone of een Safe City camera is niet om naar de badkamer te kijken wat je in de badkamer doet. De behoefte hebben we absoluut niet. Het is om ervoor te zorgen dat de veiligheid in die samenleving wordt gegarandeerd. En wee die bedweters die op social media kletsen erover. Schending van privacy. Als we praten over schending van privacy, dan laten we een tipje van de sluier lichten. Laten we even in het parlement kijken hoe ver het is met die wet
recht op privacy, etc. Laten we die vraag eerst gaan beantwoorden. Op dit moment zijn die dingen helemaal niet in place. Dus de politie doet wat ze moet doen. Dank u wel. Goedemiddag, minister Gloria Botza. Een vraagje ten aanzien van het binnenland. Er gebeurt er heel veel. Hebben wij voldoende manschappen om de gangs daar aan te kunnen, militairen en de politie? Gezamenlijk zou dat wel beter kunnen, ja. De eerlijkheid gebiedt ons aan te geven dat wegens de grote, haast ontoegankelijkheid van het gebied, het uitdagend is om tijdig op plekken aan te komen. Het gaat met name eigenlijk gewoon om berovingen op goudvelden. En die goudvelden zijn vaak niet bij ons bekend, bij de politie. Misschien wel bij ordening goudsector. Maar als mensen toestemming krijgen, heb je gebieden ongeveer waar er goudadders zijn. Maar dat kan verspreid zijn over tientallen kilometers. En dan is het bijvoorbeeld één gebied, laten we het hebben over het Matawai gebied. Maar dat is duizenden hectares. En als je daarin enkele goudvelden hebt, dan zijn de mensen inderdaad zeer kwetsbaar voor berovingen en al het andere dat erbij komt kijken. Dus qua manschappen gezamenlijk zouden we het beter kunnen doen. Maar het leger heeft geen opsporingsbevoegdheid, de politie wel. Dat is één ding. Een wapenarsenaal moet worden aangevuld. Daar ben ik mee bezig overigens. Maar ook infrastructuur. U weet, de politie heeft op auto's na. Ik heb nog geen vliegtuigen en helikopters. En alhoewel het niet onmogelijk moet zijn, want alle andere landen in de wereld hebben het wel. Dus we werken eraan toe dat we at some point daar wel naartoe kunnen gaan. Want als je over die dingen kan beschikken, kan je beter de veiligheid garanderen van de mensen al daar. Vandaar dat het zo belangrijk is dat die sectoren moeten worden geordend. En als ze belasting betalen, kunnen we met diezelfde belastinggelden de veiligheid van de mensen beter garanderen. Maar het is schrijnend, weet u wat ook schrijnend is? Wanneer de mensen worden aangevallen, de afstand en toegang tot medische zorg duurt uren. Dus als je een kogel hebt in je knie, ben je misschien pas na 8 uur op een post of na 10 uur. Je kan doodbloeden. En je kan infectie krijgen, je kan richting amputatie. Er kunnen zoveel dingen misgaan. Omdat die toegang tot zorg ook onvoldoende aanwezig is. Dus de veiligheid in het binnenland heeft een ketengevolg van wat de mensen al daar kan overkomen. Wat we ook hebben is nederzettingen. Je hebt de grote dorpen, maar heel wat mensen gaan aansluiten in buurten. Zelf openkappen en ze bouwen hun eigen kleine families en nederzettingen op. Van 8 man naar 15 man naar 20 man. Die zijn volledig kwetsbaar. Omdat de politie niet daar kan aankomen. En als bendes hun overrompelen, hebben ze ook niks om zichzelf mee te verdedigen. Dus dat zijn vraagstukken die wij nog niet kunnen beantwoorden. En samenwerking met de Franse ambassade, met de Fransen, die willen graag helpen. Is dat ook een onderdeel van uw plan om daarmee te gaan? We hebben hele goede samenwerking met de Fransen. Op het gebied ook van capaciteitsversterking, know-how, gezamenlijke operaties die we voeren in het gebied. En natuurlijk ook gezamenlijke operaties op de rivier. Sommige dingen vallen onder de diplomatie van buitenlandse zaken. Maar wanneer het komt op veilig houden van de mensen, ook dan zijn wij vooral wel actief betrokken. Op een correcte en gelijkwaardige manier. Ik kan het met u delen dat toen het ongeval zich heeft plaatsgevonden op de Marouwijnenrivier, onmiddellijk gezamenlijk is opgetrokken. En ook onmiddellijk melding is gemaakt dat toen de mensen niet konden worden gevonden, of ze toestemming mochten om de Surinaamse wateren betreden. En daar hebben we ook onze medewerking volledig aan verleend. Hebben we ook gezamenlijk meegezocht met dus het noodlottige gevolg dat die leerkrachten waren omgekomen. Ja. Moeten we ons zorgen maken wat er gebeurt in het binnenland met al de gangs? Ja. En waarom moeten we ons zorgen maken? Omdat Suriname 7 jaar geleden al is gewaarschuwd dat de organized crime en de bendecriminaliteit vanuit het binnenland, vanuit buitenlandse criminelen, met name Brazilianen, zich zullen organiseren, versterken en van dat gebied al daar het gebied zal overnemen en zal komen naar het stedelijk gedeelte van Suriname. 7 jaar geleden, welke concrete stappen zijn er toen genomen, weet u dat? Ik heb die meetindicatoren niet gehad. Het is aan mij gemeld op een conferentie waar ik ben geweest. De enige conferentie waar ik overigens ben geweest vorig jaar. En daar heeft de UNODC aangegeven
dat Suriname was gewaarschuwd voor de binnenkomst van organized crime, 1, vanuit het binnenland, en ook 2, de binnenkomst van organized crime en destabilisering van de samenleving vanuit social media, waarin dingen gaan worden opgehyped, verkeerde informatie gaat worden gedeeld om de samenleving te destabiliseren. Tot nu toe hebben we op beide gebieden, lijkt mij, voorzichtige, onverschrokken conclusie, hebben we te weinig gedaan. In het herstel, we hebben een beleidsdocument 2226, dat is afgelopen. In april zal ik presenteren beleidsdocument 2631 en dan hoop ik dat wij in dit traject van deze regering betere maatregelen kunnen nemen om de samenleving te beschermen in die gebieden. Ik wil u wel zeggen dat het een enorme uitdaging is op begrotingsniveau, want toen ik minister werd, was begroting 2025 er al. Het is achteraf goedgekeurd in november, december. Maar de begrotingen worden ook heel vroeg ingediend. Begroting 26 was in maart 25 al ingediend. En nu is ook al aan ons medegedeeld, begroting 26 moet nog worden behandeld. Maar onze deadline voor begroting 27 is maart. Dus als je dan niet heel wat kennis en voortschrijdend inzicht hebt op je afdelingen, loop je spaak met en begroting 25, saldo 25 en 26 en 27. Dus het kost, ik weet niet van mijn collega's, maar voor mij is het een enorme uitdaging om langtermijnbeleid uit te zetten. Als ik nu al in mijn deadline zit voor eerste fase, dus het is geen definitieve begroting, maar je moet alvast je beleidsgebieden met een concept naar maart toe beginnen af te hebben. En dat is ontzettend uitdagend voor me. U werkt ook integraal samen met uw collega's en met welke? Ja, vooral met volksgezondheid, in mindere mate nog met onderwijs, maar dat zal komen wanneer we beleidsdocument 2631 gaan transformeren, waarbij ik vind dat justitie op dit moment te veel gefocust is en eenzijdig helpt naar repressie en te weinig naar preventie. Dus er komt een actievere rol in preventie en daarbij is onder andere onderwijs voor nodig. Maar met volksgezondheid werken we ook intensief samen en er moet een betere samenwerking ook komen met sport en jeugdzaken. En NH? NH minder. NH is meer de Delfstoffenovereenkomst, dus daar worden we gevoed met informatie. En Defensie is de bedoeling ook in het binnenland om gezamenlijk op te trekken voor wat betreft de criminaliteitsbestrijding al daar. Dank u wel, minister. Goedendag, minister Amanda Paris van Kienhuis. Aansluitend op de vraag van mevrouw Botje over het binnenland. We weten ook dat in ieder geval het is publiek schijnt dat illegale wapenhandel vooral in het binnenland heel groot is. En dat ze vaak genoeg beter equipped zijn dan de politie. Hoe staat het met het beleid daarop? Want er was ook internationaal tijdens een high-level security persconferentie of conference gesproken hierover over illegale wapenhandel. Wat gaat het beleid zijn? Okay, illegale wapenhandel is in de hele wereld een probleem. En wij hebben open grenzen. We hebben geen open grenzen omdat we dat graag willen. We hebben de rivieren en we hebben de bergen. Het is een groot, haast ontoegankelijk terrein, maar mensen kunnen daarin bewegen. En op grond van die informatie weten we dat wapens op die manier Suriname binnenkomen. Vanuit Brazilië, vanuit Frans-Guyana vooral, mindere mate uit Guyana. Die wapens eindigen vooral in criminele sfeer. Van eenvoudige wapens, Glocks, tot aan ernstige schouderwapens, AK-47 en noem maar op. Wij hebben een beleid ontwikkeld die ik niet ga delen met de samenleving. Omdat de criminelen vooral ook meeluisteren en hun rechten kennen. Maar in elk geval zijn we erop voorbereid om later in het jaar die offensief die ze hebben opgebouwd af te breken. U moet zich voorstellen, elke keer brengen we bendes in beeld en we sluiten ze op. Nogmaals, die bendes die wij hebben opgerold zijn nog steeds opgesloten. Maar wanneer we kijken naar wat is gebeurd gisteren, een bende van 8 buitenlanders, dan is het niet een bende die al lang bestaat. Het zijn mensen die zichzelf hebben herkend, gevonden en geïdentificeerd en bij elkaar zijn gekomen om gezamenlijk te stelen en te roven. Dus we zullen op verschillende manieren dit aanpakken. Maar wat wel zo is dat we ook mogen buigen op wat technische know-how die vanuit het buitenland met ons is gedeeld. En dat gaan we dan deze keer wel inzetten. Ik weet niet hoe het voorheen gebeurde.
Maar voor mij is borging wel belangrijk. Je gaat naar het buitenland, je volgt een training. Kan je het inzetten, dan ga je wel. Als je het niet kan inzetten, ga je niet meer. En gelooft u me, ik ben niet bang om dienstreizen stop te zetten hoor. Vorig jaar heb ik al 4 stopgezet. Waaruit bleek dat borging onvoldoende was.